Dit is de bakkersdochter. En de bakkersdochter bestaat dus uit haver met een vulling van krentenrezien, hazelnutstekjes en kaneelgranules. Liekt het een boeltje dan ik wat op jouw dochter? Nee, ja, mijn dochter ziet er prachtig uit, nou, dus wat dat betreft, het is een prachtig baltje. Ondernemers zijn eigenlijk alle eigenwijze mensen. Ik denk ik wel egoïstisch, want anders kun je nooit zijn bedrijf deel zetten. Maar ik hartstikke sociaal. Hoe is het om van een egoïstische man de zaak toe te nemen? Nou ja, als je dezelfde eigenschappen hebt, dan is dat net zo'n probleem. Als je baas bent, als je een bedrijf leiden moet, dan sta je op een voorpleeg. Dat betekent, je krijgt alle wetroeien. Ik denk dat als zij het net redt, dan redt het eigenlijk. Dat is net gezwetst natuurlijk, want ja, dat ligt het los aan, want het is jouw dochter, hoe zou je nou het verkeerd van je dochter zeggen. Maar ik weet wel zeker dat zij de mogelijkheid heeft en de know-how heeft om zo'n bedrijf te leiden. Want dan zien we dat ik nooit aan begonnen natuurlijk. Want, En jou dan? Jou moet nou een stap waarom dan? ja, ik doe een stap waarom. En mijn soort. Kun jou dat wel dan? Ja, ik probeer dat wel. Als je dan zo'n kans krijgt om zo'n mooi familiebedrijf voor te zetten, nou ja, dan moet je dat gewoon doen. Dus ja, en maar dezelfde passie en bevlogenheid, de werd dus hard met maar die en Wat verder, want het gaat wel terug. Ja, sorry. Het gaat gewoon terug en het moet net verriezen. Jongens, dat wordt er even uit in dat bakkersdochterspul. Dan mag je het even zien. Een echt vrouwenmodel. Echt? Nou, ik vind het echt vrouwelijk, toch? De bakkersdochter. Ah, dat is al. Alsjeblieft.